Welcome students of HAVO 5, FEBIO 6. Welcome to this exam of 2024, 2024. E pergunta, apesar de seguir Leonardo Grandi, Henny Eman Senior, il leader del movimento separatista, Aruba, Arubano no logra independencia di Aruba. Ondanks zijn grote aanhang, Leonardo Grandi, Henny Eman Senior, het lukte hem niet om Aruba zelfstandig te maken. En hij moest zijn streven enigszins veranderen in Mestre a modificar su aspiracionan un poco. Hij moest zijn streven su aspiracionan enigszins veranderen, un poco. En geef aan wat toen zijn Henny Eman Senior zijn streven was. Su aspiracionan. Ja, in Mestre a modificar su aspiracionan un poco. Hij moest zijn streven enigszins veranderen. Geef aan wat toen zijn streven werd. Explica que cosa aspiracionan había después. Ja, e contesta. Ja, dus a pesar de Sigunan Grandi, ondanks zijn grote volgelingen, zijn grote aanhang, ja, en Mestra cambia su buscamento un poco. Hij moest zijn streven, buscamento, een beetje veranderen. Ja, oké. Well, laten we kijken naar het antwoord. E contesta, potamira akinang. Kern van een juist antwoord. Zijn streven werd toen, su meta e tempo e tabata, pa logra mayor independencia e igualdad entre Aruba y Curaçao, pa medio y medio politico. Ja, dus om meer gelijkheid, om onafhankelijk te krijgen van Aruba ten opzichte van Curaçao, probeerde hij langs politieke weg, pa medio di medio politico, ja, pa medio di medio politico, langs politieke weg probeerde hij grotere zelfstandigheid voor Curaçao te krijgen. Grotere gelijkstelling met Curaçao te krijgen, pa medio di medio politico. Ja. Aruba tapetiquier in meeste kandidaat de asiento cu Curaçao ding staten. Aruba wilde gelijke zetelaantallen, kandidaat di asiento, als Curaçao in de staten, den staten. En hij probeerde dat vanaf dat moment te doen, pa medio di medio politico, langs politieke weg. Ja, probeerde dat te doen. Dus dat is het antwoord, zoals je hier kunt zien. Als je het oefenen met andere filmpjes wilt bekijken, dan kun je die filmpjes hier bekijken. Ja, www.youtube.com/meneer Pescado. En als je oefent met Quizalize, dan kun je dat hier doen door te gaan naar SIS en de code in te typen die je daar ziet.